De ochtend, we waren allemaal gewend vroeg op te staan, toen liepen we al heel vroeg buiten in de tuin. De kloostertuin, want het was een klooster. En we gedroegen ons heel rustig. Uiteindelijk waren we toch fatsoenlijke mensen. Om de mediterende broeders die daar liepen te bidden of te lezen, om hun niet lastig te vallen. Wij waren heel stil aan de kant. En ineens kwam er een luid getoeter. Toen was het ongeveer 6 of 7 uur in de ochtend. En er kwamen bussen aan rijden. Autobussen van Amsterdam. De gemeentebussen van Amsterdam. En die hadden op hun zijkant staan. Moeder, hou je dochter binnen. We zijn er weer. Dat soort spreuken. En Hitler heeft ons niet kunnen krijgen. En haha, we zijn weer terug. Dat sloeg helemaal niet goed op de toestand waarin we waren. Maar we waren overmoedig. En die chauffeurs, die hadden hun wagen beschilderd. Hun bussen. En toen kwam het bevel allemaal in de bussen. En we vlogen erin en we begonnen te rijden naar Amsterdam toe. De hele weg getoeterd van Nijmegen naar Amsterdam toe. En onderweg, we wisten ons geen raad van de blijdschap. We reden door Renen, Scherpenzeel, naar huis toe. En onderweg zagen we mannen langs de weg werken. Met gewoon in hun burgerkleren, maar met een kalkstreep over hun rug. En dat wisten we, dan was je gevangene. En de chauffeur vertelde, dat zijn NSB'ers. Dus we hadden helemaal geen medelijden met die mannen of zo. Maar we voelden wel dat ze niet zo behandeld moesten worden als dat ze ons behandeld hadden. Het waren gevangenen die zich niet konden verweren. En wij, de oud-gevangenen, hebben ons het stilste gedragen. De zogenaamde vrije arbeiders, de geronselde arbeiders die uit Duitsland terugkwamen, die hebben het hardste gescholden. Wij hebben niet, die uit de concentratiekampen kwamen, wij hebben er niet veel van gemaakt. Als ze zeiden, waarom schelden jullie niet? Waarom gooi je geen dingen naar ze toe? Dan zeiden we, het zijn gevangenen. Die mishandel je niet. En eindelijk, we kwamen door Utrecht. We reden door Hilversum. Die streken kende ik allemaal. Want in die buurt kampeerden we altijd. En Bussum. Diemen, Amsterdam. En we reden binnen op de middenweg. Wat ik wist, dat was de middenweg. Maar dat was niet meer herkenbaar. Vroeger was dat een statige laan met enorme hoge bomen geweest. En nou was... De bomen waren gebruikt als brandhout. Het was een hele kale weg.